lekker. Welkom hier in Oostrum. We zijn in Oostrum vlakbij plaatsje Dokkum ligt dat. En we zijn bij... Anna Tjitske-Winia. Ik ben melkveehoudster samen met mijn ouders en broer. Wij melken hier zo'n 300 koeien met 6 de Laval VMS 310's. En daarnaast werk ik nog buiten de deur als rundveedierarts. Anna, waarom zijn we hier vandaag? We zijn hier omdat ik graag meer wilde weten over de Flow Responsive Milking. Een nieuw systeem en daar heb ik van gehoord. Ik zou graag willen weten wat het precies inhoudt. Oké, dat kan. Mag ik eerst vragen, wat heb je er zelf over gehoord? Tot nu toe heb ik daarover gezien dat aan de hand van de melkstroom het vacuüm eigenlijk aangepast wordt aan de koe. En ik denk dat dat wel een positief effect kan hebben op de speenpunten, maar ik zou daar graag meer over willen weten. Ja. Dan zit je wel aardig in de buurt. Flow Responsive Milking. Dus eigenlijk ga je terug naar de basis van het melken. En dan moet je goed onthouden, waar melk zit, kan geen vacuüm zitten. Dus bij een snel melkende koe heb je op dit moment een vacuümdip onder de speen. Bij Flow Responsive Milking ondervangen we die vacuümdip. En dat doen we doordat wij het systeemvacuüm gaan verhogen. Zodat we bij snelmelkende koeien wat extra gas kunnen geven. Ja. Bij taaimelkende koeien, dus wat langzaam melkende koeien, die worden dus eigenlijk veel tederder gemolken. Ja. Dus in principe melken we elke koe naar haar potentie. En hoe werkt de techniek daarachter precies? Het systeemvacuüm is nu bij jullie 46 kPa. Dat is het melkvacuüm, maar ook het hele systeemvacuüm. Ja. Die gaan we verhogen. Dat is variabel, dat kunnen we zetten op 50 of op 52 kPa. En we zorgen ervoor met sensoren dat we onder de speen altijd 41 kPa hebben. Dus of de melkstroom nou laag is of hoog is, het blijft 41 kPa. Dus gaat die koe veel melk geven op een kwartier, ik noem maar wat, 1500 of 2 liter per minuut. Ja. Dan merken we via sensoren van daar is een vacuümdrop. Ik heb minder vacuüm onder de speen. Dan gaat de klep wat verder open. De kraan van de vacuümdraaier wat verder open. En dan zorgen we dat we toch weer op die 42 of 41, wat is ingesteld, kPa onder de speen komen. Ja. Werkt de Flow Responsive Milking dan ook op kwartierniveau? Ja, Flow Responsive Milking werkt op kwartierniveau. Dus het kan zijn dat het ene kwartier meer vacuüm toegevoegd krijgt dan het andere kwartier. Omdat de melkstroom altijd per kwartier ook wisselend is. Dus dat maakt het ook weer extra veilig voor die koe. Ja. Bij verhoging aan het vacuüm dan denk je direct aan van de speenpunten. Ja. Hoe zorg je ervoor dat de speenpunt niet extra belast wordt? Speenpunten worden juist minder belast. We zijn hier al een tijdje mee bezig. We zijn wat praktijkbedrijven in Nederland. Daar zijn we al een jaar of 2, 3 zijn we daar aan het melken. En daar zien we gewoon eigenlijk op alle testbedrijven wereldwijd dat de speencondities duidelijk beter worden. Dus die worden gezonder, want de speenbelasting is minder. Want als er melkstroom is vacuüm geen enkel issue. Als er geen melkstroom is, dan wordt vacuüm een issue. Ja. Die sensoren die meten dus eigenlijk de melkstroom of het vacuüm onder de speenpunt, zoals je net uitlegde. Zit er ook een soort vertraging op de lijn, zeg maar, dat het bijstellen soms langer duurt, waardoor dat is echt heel accuraat. Dat gaat in real time. De sensor die erop zit, wij gebruiken niet de melkstroom. Nee. Dus de melkmeters, waar we er 4 van hebben op onze robot, zoals je weet, die worden niet gebruikt voor Flow Responsive Milking. Ja. Er zit puur een sensor in de slang, die meet het vacuüm. Want waar melk zit, kan geen vacuüm zitten. Nee. Die meet dat zeer accuraat, maar die zorgt ervoor dat er echt real-time de kraan eigenlijk verder opengeschroefd wordt, waardoor het vacuüm onder de speen altijd gelijk blijft. Ja. Oké, helder. En als wij dat hier op de robots geïnstalleerd willen hebben, moeten er dan ook die sensoren er nog op of zitten die er al op? Nee, een deel van de sensoren zit erop. Er komt een ombouwkit beschikbaar voor jouw robot, eigenlijk voor alle V300's. Dus vanaf 2018, als je zegt van nou dat lijkt me wat, dan komt daar een kit voor. Dat wordt van het najaar. En in jullie geval zitten de meeste sensoren er al op. Dus zijn wat extra ventieletjes zijn er nodig, maar die ingreep valt op zich wel een beetje mee. Zou jij dat interessant vinden? Ja, ik zou dat zeker interessant vinden. En waarom zou jij dat, wat zeg jij van, wat ik ervan gelezen heb, ik hoor je verhaal zo een beetje aan, waarvan zeg jij van, dat is voor mij wel een trigger om te zeggen van... Ik denk dat het positieve aan de Flow Responsive Milking is dat de speenpunt in zekere zin minder belast wordt, doordat je een kortere melkduur krijgt, denk ik. Ja. En daarnaast dat bij de taaie melkers het vacuüm relatief minder hoog wordt, dus ook daar
zoals ik het nu goed, als ik het goed begrijp, dat ook bij die koeien zeg maar, misschien wel een lager vacuüm gehanteerd wordt. Ja, kijk, nu, zoals je nu melkt, melk je met zeg maar 46 kPa. Ja. Dus dat is Voor elke koe gelijk totdat de melkstroom onder een bepaald niveau komt. En dan wordt die afgenomen. Ja. Daar zijn we wel zeer accuraat in door onze 4 melkmeters. Dus blindmelken of dode melktijd of dat soort dingen, dat hebben we eigenlijk helemaal niet. Inderdaad, de taaimelkende koe die wordt beter beschermd. Want die zou anders theoretisch richting de 46 kPa onder de speen kunnen krijgen. En dat is nou begrensd tot die 41. Ja. Dus die wordt inderdaad tederder gemolken, zoals wij dat dan noemen. Ja. Dus ja, ik denk dat het een positief effect heeft op de speenpunten en daarmee ook eigenlijk op dierenwelzijn. Ja. Heeft het nog effect op bijvoorbeeld aftrap of dat soort dingen? Ja, dat heeft zeker effect op aftrap. Het is ook een manier van meten zoals we meten. Als jij heel veel melk hebt, met name bij fasen zie je dat nog wel eens. Die hebben tegenwoordig, het was een trend helemaal van die hele korte speentjes, eigenlijk waren er meer knopjes. Daar heeft een melkstel of melksysteem gewoon moeite om eraan te blijven plakken. Ja. En als er dan ook nog veel melk is, waar melk zit, kan geen vacuüm zijn, wordt het vacuüm te laag en dan kan die er een keer afvallen. Ja. Of een koe kan onrustig worden. We zien duidelijk bij alle bedrijven dat met name fasen, maar ook oude melkte koeien of oudere koeien, die staan gewoon veel rustiger in de box. Ja. Ze vinden het gewoon erg aangenaam. En de melktijd wordt gemiddeld ook verkort dan hierdoor? Ja. We zien op het gemiddelde van onze testbedrijven wereldwijd, daar zaten we op ruim 30 seconden gemiddeld wat de bokstijd korter wordt. Dus de melkduur wordt gewoon fors verminderd. Dus je hebt een behoorlijk capaciteitsverhogend vermogen daardoor. Ik vind dat wel een beetje een hele mooie bijvangst. Ja. Het moet eigenlijk gaan om het beter melken, het tederder melken. Ja. De koe vindt het prettiger, beter voor de speenpunten. En dat je daar tijdwinst mee haalt, ja, dat is mooi. En, voeren, zeg maar, dat is vaak gerelateerd aan hoe vlot een koe melkt, onder andere. Komt daar bijvoorbeeld nog iets mee, een koppeling mee, dat je zegt van, oh, dit is een snel melkte koe en hierdoor melkt hij misschien nog wel sneller, ik geef hem nog sneller zijn brok. Als je zegt van, zijn er nadelen aan de flow responsive milking? Ja. Dan zou je kunnen zeggen, het enige nadeel wat ik zou kunnen bedenken is, je bokstijd wordt korter, dus je kunt minder krachtvoer in de robot kwijt. Want je hebt een halve minuut korter, maar ik denk als dat het probleem is. En is het ook nog storingsgevoelig? Zeg maar, heb je nee, natuurlijk niet. Bepaalde sensoren of zo? Nee. Dus alle sensoren worden samen met de hoofdreiniging gereinigd. Dus 3 keer daags reinigen, 3 keer daags wordt het schoongemaakt en dan kan het, of dan werkt het eigenlijk storingsvrij. Ja. Nou, klinkt goed. Ja. Mooi. Zullen we doen? Ja. Ja. Nee, ik ben serieus wel enthousiast. Dat is wel, klinkt heel mooi. Ja. Stel nou dat we het hier gaan installeren, wat levert het ons op? Het levert jou in elk geval rustige koeien op. Beter melken voor de koeien. Betere speenconditie, dus betere uiengezondheid. Langere levensduur, waar wij als de Laval erg mee bezig zijn. En als mooie bijvangst ga je gewoon sneller melken. Korter melken. Ja. Dus in capaciteit levert je op. Jullie hebben de koeien buiten, als ze een keer allemaal tegelijk naar binnen komen. Ja. Capaciteit, altijd goed. Altijd goed, ja. En vooral de kwaliteit van de speenpunten, dat vind ik heel belangrijk. Ja. Dat stukje dierenwelzijn. Ja. En denk ik ook een beetje met jouw achtergrond te maken als dierenarts. Ja, klopt. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Zodra ik meer informatie heb, en dat zal dus van het najaar worden, dan krijg je een belletje van mij en dan maken we een nieuwe afspraak en dan gaan we kijken wat het allemaal moet gaan kosten. Is goed, doen we dat? Doen we dat. Proost. Ik zou zeggen proost.